met Lammert de Bruin. Ja, en die zit er natuurlijk helemaal weer te trenden. Lammert, wat gebeurt er allemaal op de social media? Nou, iedereen heeft het natuurlijk over Demmink, de oud-topman van justitie die door het OM nu vervolgd moet worden voor de verkrachting van twee Turkse jongens. Dat maakte NRC-journalist Marcel Hane vanmiddag bekend via Twitter. Dus dat is wel weer een leuke scoop. Nu de zaak dus uit de vermeende doofpot wordt gehaald, rijzen er wel wat vragen op Twitter. Zo twittert Gustav Bessem: welke officier van justitie kan de zaak Demmink met gezag en geloofwaardigheid doen? Nou ja, hoe dan ook, Jan Hoedeman die twittert: het recht zal zijn loop hebben, aldus minister Opstelten over vervolging Demmink. En dat heeft hij 27 keer gezegd. Dat zijn Volkskrant-journalisten die je net noemde. Klopt, ja. Verder werd er nog over Lowlands getwitterd, want vandaag werden de eerste namen bekendgemaakt van bands en artiesten die op het festival gaan spelen. Er zitten niet echt opzienbarende namen tussen. Dus de discussie ging vooral over de hoogte van de entreeprijs die met 10 euro naar boven gaat. Over de parkeerkosten van 15 euro. En over het afschaffen van de statiegeldregeling voor plastic bekertjes. Daar is de afgelopen jaren heel veel over te doen geweest. Daar kon je geld mee verdienen. Ja, je kon je ticket gewoon terugverdienen. En er waren heel veel mensen ook uit Polen en Oost-Europa die speciaal naar Lowlands kwamen om bekertjes te rapen. Nou, dat werd erg vervelend gevonden, want ze stonden gewoon soms zelfs op te wachten totdat je je laatste slok bier had opgenomen. Dus dat werd een beetje vervelend. En Lowlands heeft het nu daarom afgeschaft. Maar goed, veel reacties daarover. Verder, allochtonen zouden eens wat vaker afstand moeten nemen van de extremisten in hun gemeenschap. Dat is een veelgehoorde suggestie. Maar komt dat ineens vandaan? Ja, nou, dat hoor je vaker in discussies. Maar de Belgisch-Turkse comedian Erhan Demirci die heeft dit ter harte genomen. En hij heeft voor Canvas een filmpje gemaakt. En daarop excuseert hij zich tegenover autochtone Belgen voor alles. Maar dan ook echt voor alles. Hoor maar. Oh, we hebben het niet klaarstaan, begrijp ik. Ik zie een verschrikte technicus aan de andere kant van de ruit. www.evandaag.nl, staat het hele filmpje op. Excuseert zich voor alles, bijvoorbeeld? Ja, nou, bijvoorbeeld voor het rughaar van veel allochtonen. Ja, toch, hè? Ja. Sorry voor de aanslagen in New York. Sorry voor de caloriebommen in onze snackbars. Sorry voor de geile mannen en femme de la rue. Sorry voor de... en meisje. Sorry voor het missen van vandaag van flikken. Sorry voor onze schotelantennes. Sorry voor de Ramadan. Sorry voor de slechte geur tijdens de Ramadan. Als er iemand is die nu mijn excuses aanvaardt, gelieve me nu een knuffel te komen geven. Nou, en dat gebeurde gelukkig ook daar op straat. Zo. Maar het is een heel grappig filmpje. Je moet hem maar even helemaal bekijken. En verder, hoeveel wachtwoorden hebben jullie? Stuk of 7, denk ik. Moet ik dat nu hier op de radio gaan vertellen? Ja. Niet zo heel erg veel, Lammert. Okay. En hoe ingewikkeld zijn ze? Nou, ik denk voor een buitenstaander best wel. Okay, dus het is niet 1, 2, 3, 4, 5, 6? Nee. Okay, nee. We zijn creatiever. Dat blijkt namelijk het meest gebruikte wachtwoord te zijn van 2013. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Splash Data die heeft de jaarlijkse lijst bekendgemaakt van de 25 meest voorkomende en dus slechtste wachtwoorden die ze konden vinden op het internet. En password stond altijd bovenaan. Gewoon wachtwoord in het Engels. En die is nu dus ingehaald door 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nou, als je alle slechte wachtwoorden die je dus niet wilt nemen, wilt bekijken, dan kan dat op onze internetsite. Kijk aan. En anders moet je even weten wat de naam van de partner is van degene die je wilt hacken, toch? Dat is toch wel heel vaak. Je verraadt nu wel heel veel, Susanne. Nee, maar ik ben heel blij. Ja, en het gaat makkelijk, hoor. Ja. Dankjewel.